Het is vandaag vrijdag 10 december en nog steeds heb ik de kerstboom niet gezet. Daar gaan we dus verandering in brengen. Tijdens mijn reizen koop ik meestal geen souvenirs. Soms wel een gebruikt voorwerp, zoals deze sloffen uit Corfu. Als ik iets koop, is het meestal tot decoratie voor een huis. Zoals deze slofjes uit Marokko. De hanemand uit Bali. Of deze lamp, gemaakt van kokosnoten, uit Thailand. Aan die lamp zit nog een heel verhaal. Ik kocht die lamp op Koh Lanta, in Thailand. En eenmaal thuis heeft hij denk nog een week of twee of zo ergens in een tas gezeten voordat ik hem op ging hangen. Toen ik er eenmaal een mooi plaatje voor gevonden had, stak ik de stekker in het stopcontact. Toen bleek één lamp het niet te doen. Dus ik draai die bol eraf en tot mijn grote schrik zie ik daar een levende kakkerlak in dat ding zitten. Dus ik ren naar buiten met die bol, gooi hem in de tuin en weer vlug terug naar binnen. Ik wist eigenlijk niet zo goed wat ik ermee aan moest. Na een uur of wat ben ik buiten nog eens gaan kijken, maar de kakkerlak had de Nederlandse winter niet overleefd. Hij had nog wel een poging gedaan door een stukje verder op te kruipen, maar helaas. Zo, alle spullen zijn uit de berging gehaald. Het decoreren kan beginnen. Ik had altijd een echte kerstboom, maar sinds ik op een appartement woon, heb ik een kunst. Ik dacht slim te zijn en kocht een kunstkerstboom waar de lampjes al aan de takken zaten. 400 stuks. Ik dacht, nou, dat is lekker makkelijk. Heel lang heb ik er geen plezier van gehad, want na een week of twee sprongen die lichtjes kapot. Nou, daar zat ik dan, met mijn opgetuigde kerstboom zonder lichtjes. Nou, dan ga je er niet nog eens gauw die ballen allemaal uithalen om er nieuwe lampjes in te doen, tenminste, ik er niet. Ik heb er een klein snoertje zo tussendoor gefrot, zeg maar. Maar verder niks. Nu kan ik dus alsnog aan de slag met lampjes. Gedoe elk jaar, hè? Maar ja, het eindresultaat is meestal wel weer mooi. Ik ga gauw verder. Voor een beetje gezelligheid heb ik de open haard aangemaakt. En de LP van Michael Bublé aangezet. Gezellig toch, die kerstliedjes? Et voilà! Wat ik wel altijd koop op reis, als ik tenminste kan vinden, zijn kerstballen. Zoals deze uit Tallinn. Of deze uit Dubai. Of deze uit Riga. En hier een kleintje. Niagara watervallen. En zelfs een van ons eigen Hollandse kinderdijk. Stuk voor stuk mooie herinneringen. Tot voor kort had ik eigenlijk nooit een leuke plek om ze op te hangen. Tot ik van de week deze kerstboom zag in de supermarkt. Lijkt me de perfecte plek om mijn souvenirtjes op te hangen. Vanuit Helmond reis ik in no time naar Berlijn. Daar ga ik namelijk virtueel wandelen met Emma. Emma is een Nederlandse die al jaren in Berlijn woont. Op haar website Wat te doen in Berlijn geeft ze, je raadt het misschien al, tips over Berlijn en schrijft ze over haar leven daar. Normaal gesproken geeft ze ook rondleidingen in Berlijn, maar vanwege corona nu even niet. Nu doet ze dat digitaal en kun je meelopen. En dat is wat ik nu ga doen. Lekker op de bank, kopje thee erbij en lopen maar door Berlijn. Heerlijk toch? Daar gaan we. Oh, kijk nou, er ligt sneeuw in Berlijn. Hier was ik een paar maanden geleden nog. Zo leuk dit. Van Berlijn weer terug naar Helmond. Bij Patrick op de bank voor een avondje gezellig film kijken. Tot morgen!